De Rijksministerraad heeft vandaag geen beslissing genomen over de aanvraag voor een nieuwe lening van Nederland aan Curaçao. De Curaçaose regering heeft de stukken erover laat binnengekregen en wil meer tijd om die te bestuderen voordat er een beslissing wordt genomen. Daarbij gaat het vooral over de voorwaarden die Nederland aan de lening stelt. Ook de regeringen van Aruba en Sint Maarten gaan de komende dagen de voorwaarden bestuderen. Volgende week wordt er verder gesproken met Nederland. Nederland baseert zich bij het toekennen van de leningen voor een belangrijk deel op het advies van het College Financieel Toezicht. En die hebben geadviseerd Curaçao 204 miljoen gulden te lenen. Daarvan zou 63 miljoen gulden achtergehouden moeten worden, totdat Curaçao laat zien welke maatregelen het concreet neemt om de overheidsfinanciën te beperken. De Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat heeft gisteren tijdens een persconferentie gezegd dat Nederland onrealistische eisen aan een nieuwe coronasteun verbindt. Volgens Ruggenaat moet Curaçao er meer aan doen om economisch, financieel en mentaal zelfstandig te worden. Zelf benadrukte Ruggenaat dat hij geen loopjongen van Nederland is. Volgens Ruggenaat is Curaçao druk bezig met het nemen van allerlei bezuinigingsmaatregelen en met een grote reorganisatie van het ambtenarenapparaat. Maar volgens hem stelt Nederland daarnaast nog voorwaarden waar we ondanks alle moeite niet aan kunnen voldoen. Leerlingen in het funderend onderwijs kunnen vanaf 1 juni weer naar school. Dat heeft het ministerie van Onderwijs bekendgemaakt. Eugène Ruggenaat, behalve minister-president ook minister van Onderwijs, zei gisteren tijdens de persconferentie dat er bewust voor is gekozen om alle scholen dezelfde dag open te laten gaan. Onder meer om onrust weg te nemen bij ouders en leerlingen. Wel gaan maandag de scholen alvast open voor alle leerlingen in de examenklassen. Ook hbo-opleidingen en universiteiten kunnen studenten al ontvangen die tentamens en examens moeten afleggen. Het centraal examen voor de middelbare scholen gaat dit jaar niet door. De leerlingen sluiten het laatste jaar af op basis van het programma Toetsing en Afsluiting. Wie niet in één keer slaagt, kan nog herkansen. Vladimir Kleinmoedig, interim-directeur onderwijs bij het ministerie, heeft gisteren tijdens de persconferentie gezegd dat volgens Nederland de Curaçaose diploma's hun waarde blijven behouden. Dat betekent dat studenten die een diploma halen dit jaar volgend jaar naar Nederland kunnen gaan voor vervolgopleidingen. Oud-bankier Eric Garcia mag nog tot in ieder geval 27 augustus zijn straf uitzitten in huisarrest. De rechter heeft dat huisarrest verlengd. In augustus vorig jaar mocht hij vanwege gezondheidsredenen thuis zijn gevangenisstraf uitzitten. Garcia is inmiddels 80 jaar. Hij is in mei vorig jaar veroordeeld tot 4 jaar gevangenisstraf. Hij moet ook nog $11 miljoen terugbetalen dat hij zou hebben verduisterd als curator. De Koninklijke Marechaussee doet onderzoek naar een zedenincident dat zich afgelopen weekend zou hebben voorgedaan aan boord van Zijne Majesteit Karel Doorman. Tegen een marineofficier is aangifte gedaan. Het gaat om meerdere aanklachten, zo bevestigt de Marechaussee. Het bevoorradings- en ondersteuningsschip bevindt zich sinds begin vorige maand in het Caribisch gebied voor coronahulpverlening. Volgens verschillende bronnen gaat het om een mannelijke officier die afgelopen weekend een matroos zou hebben aangerand. Curaçaose honkbal lijkt weer van start te kunnen gaan met kampioenschappen vanaf 11 juli. Dat heeft de organisatie VBECO gezegd. Tevens is bekendgemaakt dat wisseling van spelers nog mogelijk is tot 18 juni. Op 27 juni zou er mogelijk een warm-up toernooi voor de honkballers worden georganiseerd.